Zet de provinciale wegen op maximum 50 per uur. Voilà, hier aan het kruispunt, dus op amper een kilometer van waar dat ik woonachtig ben, heb je dus Hulst 8 kilometer naar links, Antwerpen 44 en aan de rechterkant Terneuzen een 13-tal kilometer. Dus ja, de moeite om naar Hulst te gaan, ik zeg het is amper een goede 20-tal minuten. Naar Terneuzen ook iets meer dan een half uur. Ik zeg het gaat veel vlotter met de fiets en het is klimaatbewust. Hier hebt u zicht op de provinciale weg waar dat de snelheid veel te hoog is. Het is 80 per uur. Dus één route hier, één rijstrook richting Terneuzen, één richting Hulst. Die 80 per uur wordt vaak overschreden in snelheden. Men rijdt er vaak 90 of 100 per uur. En het zou ook een goede zaak zijn ten opzichte van België dat men de snelheid verandert naar bijvoorbeeld 50 per uur. Voilà, nu ga ik richting Hulst, zoals je ziet. 8 kilometer en te Hulst heb je dus een busstation waar je de bus hebt van de lijn, de grensbus, en met deze bus kan je dus in 3 kwartier naar Sint-Niklaas, naar Lokeren, richting Lokeren, en er is ook een Nederlandse bus richting Antwerpen. Een klassiek beeld hier op de provinciale wegen. Ja, dus soms in de morgen is er wel mist, dus hier het prachtig fietspad. In Nederland is er meestal naast de hoofdweg een degelijk fietspad. Dat is natuurlijk wel het voordeel om snel je te verplaatsen en ook nog een keer een bijkomstige reden van de fiets te gebruiken. En dus de provinciale weg hier links in 290, dus richting Hulst, en aan de andere kant richting Terneuzen. Ik ben dus hier verder op mijn route van de provinciale weg richting Hulst. Er staat hier ook een snelheidsmelder, dus ik heb net gekeken. Ja, de mensen rijden te snel, zelf bij mist. Je kan het hier zien, 88 per uur. ...81 per uur. Voilà mensen, het is een zicht op een 50-tal meter en de wagens rijden meer dan 80 per uur. Dus je kan je voorstellen hoe gevaarlijk het is. Dus de snelheden moeten verminderen hier. Ik zeg nog een keer, 50 per uur voor het klimaat, en het wordt toch ook wel verondersteld dat de huidige 80 km per uur bij mist dat er toch wel langzamer wordt gereden. En even verder hier heeft men een bocht naar links. Staat ook aangeduid 70 per uur. Het is ook al gebeurd hier dat er wagens uit de bocht zijn geslingerd. Gewoon hier in het veld. Door de hoge snelheden. Je ziet ook een provinciale weg. Het past niet een snelheid van 80 per uur of meer. Een snelheid van 50 per uur zou hier ook moeten komen. Voor de veiligheid, voor het klimaat. Hier heb ik de aanduiding dus naar rechts, verder de N290 richting Hulst, richting Antwerpen. Voilà, nog een duidelijk signaal voor het klimaat.
Verander de wegen naar 50 per uur. En in de dorpen, als men binnenkomt, verplicht 30 per uur in de volledige zone. En ook in de regio van de stad Gulst een directe zone van 30 per uur. En geen 50 en 30.